Nou zien we van onderweg echt van de toevallige ontmoetingen, maar we hebben ook een extra programmaatje, de spin-off van onderweg. Dat is de bijrijder, bekend van onze socials bij L1, onder andere van Facebook. En wie is de mondwinnaar? Moi. Toi! Maak kennis met Monique. Monique, die gaat een hele leuke persoonlijke reactie op het feit dat de bijrijder in Bingelrade in Bengelder wordt. Want... Nou ja, de geweldig herkenbare auto, die kwam zo door. Hoe dat wegje zo hier naartoe gereden en wow, wat zorgen voor. De kerk van Bengelder. En dat heeft natuurlijk voor mij een super bijzondere betekenis, want hij is door mijn opa gebouwd. En ik ben hier geboren in dit dorp, in dit fantastische dorp, 57 jaar geleden. En ja, die heeft een hele hechte gemeenschap, die speelde zich echt wel een beetje rond die kerk af. En die kerk, die is voor ons gezin natuurlijk heel belangrijk. We zijn hier allemaal gedoopt, we zijn hier allemaal getrouwd. We waren 5 meisjes in een gezin. En al die 5 meisjes zongen in het zangkoortje van meester Engelen. En meester Engelen was ook onze leraar, maar dat was ook onze dirigent. En alles draaide om die kerk. En dat hele gezin, dat speelde zich af met alles wat rondom die kerk deed. Dus het zingen, het naar de kerk gaan, de bruiloften, de begrafenissen, waarvoor dan ook weer deden zingen. Dus ja, alles komt hier samen. Dus voor mij is het een super icoon. Maar dat verzint ze niet, hè? Nee. Dat de dirigent van het koor meneer Engelen was. Ja, echt zo. Ja. En wat is 10 favoriete engel? Ja, ik denk toch wel de engel Gabriel. Dat is toch wel mijn favoriete engel. Want we zien net even bij dich binnen geweest. Ja. En daar is een eigen altaartje met er ook een handgeschilderde icoon van aartsengel Gabriel. Ja, door mijn tante gemaakt. En tante was een nonnetje. Dus ja, weet je, die religie, dat zit gewoon in mijn DNA. Terwijl ik het niet heel erg bewust van word. Eigenlijk zelfs tot het hier zei van, hé, wat heb ze daar staan? En dat is ook het wat met de kerk en met religieusheid te maken heeft. Ja. We lopen even een stukje richting de kerk. Ja. Maar dus is opa heeft hem gebouwd. Was opa architect? Of? Nee, opa heeft een timmerbedrijf. En dat timmerbedrijf dat was een raad. En raad is een stukje van Bengelrade. Een buurtschapje. Buurtschapje, ja. En we woonden vlakbij. Later heeft opa een huis gebouwd voor mijn mam en pap. En dat was vlak naast de timmerwerkplaats. Ja. Waarom woont ze dan niet in Bengelder, maar in Woelender? Ja, de liefde. Ja, de liefde. De liefde, zoals het leven dat brengt, ben ik naar Brunsum gegaan voor mijn eerste grote liefde. En mijn tweede grote liefde woonde in Voerendaal. En toen kwam ik weer in Voerendaal terecht. Ja, logische optelsom. Ja, best wel, hè. Het is gewoon het leven. En nog even over Voelender. Ja. Bij dich stiert neven de voordeur eigenlijk te lezen het 6e huis. Klopt. Waar slijt dat op? Ja, het 6e huis is huis voor gezondheid. En het 6e huis is in het tarot het gezondheidshuis. Het is mijn 6e huis. En ja, ik ben geboren op 16/6/66, dus ik moest het met die 6'en. En ja, dat is gewoon heel fijn om op vrijdag mee bezig te zijn. Als ik naast mijn werk op vrijdag andere werkzaamheden doe. Dat is energetisch werk. Ja, en het is gewoon heel fijn als jullie door gaat met willen. En ik geef dan accessbars. En er zit ook wel weer een stukje religie in, denk ik. Want het is de geloof erin, de kindster gaat met, of de komt niet en de blijft lekker weg. En deze vrijdag gaat anders. En die graag bij mensen dan alleen het hoofd aan? Ja. 32 drukpunten op 10 hoofd. En als ik begin, dan gebeurt er gaat bij mij en bij de gast. De energie gaat stromen, jullie zien dingen, voelen dingen. Soms voelen voor hetzelfde of zien voor hetzelfde. Ik kan het echt niet verklaren, ik ga het nog niet doen. Het gebeurt gewoon.
Ja, ik vond het toch wel dusdanig bijzonder, was ze ons net allemaal aan de koffie en de tier vertelde. Ja, heeft toch een onderweg van te maken. Ik kom er gewoon heel even, kijk, kijk, dat is nog wel een kerk ook voor is, hè? Ja, dat is dat een is plek schön, om te hè? schuilen. Ja, Dat doen we dan even. die voelt zich veilig. Ja, was dat vroeger ook echt zo? Dat ze die... Nou, ik kreeg toch wel een bepaalde vorm van rust. Ja, ja. Ik heb ook wel, ik ken nog steeds, als ik heel erg hier reis, als ik dan onderweg ben, dan moet ik een kerk naar binnen om dat kaarsje uit te steken. En dat is vaak met een intentie van iemand, ja. Maar soms ook gewoon om even lekker rust te hebben in een drukke stad of zo. Ja. En dan ga je ze gewoon even lekker in een bankje zitten, Nog? kaarsje aansteken. Heb ze even afgezien van deze, heb ze een favoriete kerk? Heb ik een favoriete kerk? Ja, ik vind Onze Lieve Vrouwenkerk op het Onze Lieve Vrouwenplein vind ik gewoon mooi. Vind ik prachtig. In Maastricht. Maar ja, ik denk toch wel dat Wittem een eindpunt is. Ik ga er toch regelmatig naartoe. Wie mijn zoon voor het vliegbrevet opging, heb ik toch nog wel even naar Wittem hier Kerst aangestoken. hebben een kerst aangestoken, maar gewoon vervolgens ook wel weer bedanken. Dus dat huurt het ook wel bij. Ik zeg net van dat ze 57 is. Wie al is de zoen dan vandaag? 24. En de heeft een vliegbrevet? Ja. Ja. Oké. En waar vlucht hij mij dan? Ja. Ja, het is eigenlijk een dingetje. Als ze eraan duist, dan denken ze, oh, daar ga ik nooit in. Want het is een soort van zeil. Oké. Het is een Icarus, heb ik net zelf geleerd. Het is een heel klein vliegtuig hoe ze met 2 lui in kunt zetten. Oké. De kent het verhaal van Icarus, hè? Ja. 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 Dat liep niet goed af. Nee, dat liep niet zo goed af. En als mam, als ze dan die zoon zo hoog is gewoon, dan is dat dubbel, dat heeft een dubbel gevoel. Want ja, die alles zit in het vliegtuigje. En aan de andere kant is het een super mooie vorm van loslaten. Van jong, fly, go, gang die weg, ontdek zichzelf en ontdek die pad. Wie mooi is dat? Best wel met hem... Hij mocht nog niet. Oh. Ja, ik ben wel de tweede geloof ik. Want de steeds als tweede op de Ik sta als lijst. tweede op de lijst. Wie is de eerste dan? Ik denk pa. Ja? Zie een pa, ja. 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 Die heeft hem ook heel erg geholpen, ook financieel. Het is natuurlijk best een ding. Ja. En dat is denk ik eerste. Ja. Maar ja, papa en mama als eerste twee mij naar boven in het vliegtuig. Dus is van, ik moet dan misschien toch 1 keer of 2 keer slikken voordat ik erin stap. Ja. Wat stelt ze zich voor van die ervaring? Ja. Dichter bij de hemel? Dichter ook bij de engelen? Dat heb ik ooit boven op de Alpe d'Huez gehad. Dat ik daar zo aan dag dichter bij pa mag niet meer komen. Heel mooi. Oh. Heel mooi gevoel. Maar dit zal ik echt instappen als ik stap erin en ik laat het gebeuren. Ik heb er totaal geen verwachting vooraf. Ik ga gewoon ervaren wat er gebeurt. En zo sta ik een beetje in het leven. Dat klinkt als heel veel op die gevoel doen. Ja, steeds meer. Ja. Vroeger minder. Een beetje workaholic, controlfreak. Kent ze het wel, denk ik, zijn values en zo. En dan vervolgens gebeurt er gat en dat is voor mij een burn-out geweest. 2013. Pittige tijd, dat gunt zich in, maar iedereen zou het ene keer in zijn leven moeten krijgen. Want je wordt gewoon een beter mens van. Ja, de Zeus kunnen zeggen, soms moesten de bodem van de put bereikt hebben door weer uit te kunnen klimmen. Ja. Als een beter mens. Absoluut. Als ze terug is naar alleen nog maar kunnen ademen, dan verder helemaal niks. Dan komt ze van heel diep. Maar wie hoog dat ze dan weer kunt schonen, dat gun ik iedereen. De heeft zichzelf dus ook beter leren kennen. Echt, ja. Echt wel. Best er nou ook beter geworden in het aangeven van die grenzen? Ja, maar het blijft een valkuil. Ja. Ja. Maar die kent ze dan al, dus die kent ze dan hem heel lopen. Ja, die kent ze dus hem iets meer aankomen, maar het is toch nog wel zo van, Monique, tot hier, opletten. Monique, we hebben het nou over energetisch werk gehad, wat ze dus. 1 dag in de week. Daar is ook nog een normale baan. Ja.
Ja. Waarom doe je niet, waarom doe je niet fulltime dat was je geer dus? Ja. Ik doe dus alle twee heel graag. Dus dat is meteen ook weer die valkuil. Hè? Dat wat ik doe ik altijd vol passie en liefde en vind ik leuk. Maar ja, dan komt toch wel weer even dat andere Monique dat zegt van, ja, kent ze wel leven van de manier waarop ze het doen, deze, hè, dat energetisch werk. Heel veel tijd aan de lucht geeft, niet veel geld vreegt, maar wel voor ze door is. En ja, dat is toch wel dat blijft een webwap zo, hè. Soms sleet er door naar rechts, dan sleet er door naar links. Moeilijk. Ja, moeilijk. Nou, zullen we dan maar zeggen, tot slot, lang leven de webwap. Ja, en blijven voor de opzet en blijven voor lekker als kind spelen.